Het Kazemattenmuseum in Kwarnwerd-de-Zaan had maar liefst 20 nieuwe vrijwilligers nodig. Op dit stuit had het museum zo'n 60 vrijwilligers onder slag. Maar door de vernijing van de Oosterdiek is dat met kwatten net meer genoeg. Als je naar de Takom sjugge, dan gebeurt er aan de Friese kant van de Bregen gebeurt er wat. Rijkswaterstaat is daar maar van alles bezig. Er zijn plannen voor een beleefcentrum. Maar er is nu ook al een hele mooie uitstallingsruimte op de dijk, Witnimmen. En aan de andere kant hebben we straks natuurlijk het verhaal van de vismigratierivier. Door die extra activiteiten zullen er ook meer bezoekers naar het museum komen. Ik dat vraag het om meer vrijwilligers. En dat is een mooi baantje, zo vinden de joerduistige maaiwerkers. Het is eigenlijk niks mooier dan dat aan de mensen die hier komen te vertellen, met name de band. Die jaren te weten, vind ik, wat hier in het verleden baat is. En je moet de band het beziekje bij te brengen dat zoiets eigenlijk nooit weggebeuren kan. Ik nou is er eens al verlet van wat extra helpende handen. Ja, we kunnen wel mooi soort mensen bij. Ik op het technische vlak. Want daar hebben we net zo volle mensen. Niet dat ik zie dat er wel aardige rondleiders zijn, maar op het technische vlak ben ik toch net zo volle mensen. Het museum had er alle vertrouwen in dat die vrijwilligers wel voelen worden. Wij denken dat er een heel soort belangstelling is. Het is ook een beetje de ondervinding uit het verliezen. Op het moment dat we dit soort dingen doen, dan melden zich in generaal tussen de 20 en 30 mensen. Dat wil net zeggen dat er dan 20 of 30 uur blijven. Maar er blijft toch altijd wel wat van horen. Ja, wij zijn er heel optimistisch over. Maar help van de nieuwe vrijwilligers hoopt het museum ik vaker iepen te kennen. In het zomerseizoen hebben we waarsjes en sneurs iepen. En in juli en augustus ook nog op snoeis. Ja, dat is voor de toekomst daar natuurlijk te min. Als er straks 100.000 mensen naar vismigratierivier komen, dan moeten wij echt vaker iepen. Dus dat is ook een onderdeel van het verhaal waarom wat wij naar je mensen nodig gaan.